Ja. Jo, hij de pas aardig in. Ja, we zijn er bezig. Zeker. Waar kom je bij? Uit de Raddenvallen. En hoeveel kilometer doe je nou even? Nou, ik ga eerst naar Rotterdam, daar bent mijn dochter, daar gaan we op 3 bandjes past van Hollemoen. En dat is ongeveer 2 kilometer bij mij bij. En nu doe ik nog een dikke schoon. Dan ben ik gaan zien onderweg. Ja. Tja. Doe je dat vaak? Ja, geregeld. Ik ga de stappenteller in de bossen. Ik ga nu al haast 9.000 stappen doen. Tja. Dan staat ook dat een paar keer in de week. En nou ja, daar bloei je vet bij. Ja. Ja, doe je het erom om fit te blowen? Nou, ja, en het is heel lekker. Ontspanning en geweldig. Ja, ik dansje nog, ik zong nog. Ja. Wat doen ze? Dansje, ja, momentan maak ik bij dansje. Wat voor dansje? Een soort volksdansje, my country. Dus van alles wat, ja. En dan, ja, en jongen, ben koor in de Eerste Maart ben ik nog. Ja, ik ben lekker bezig. Ja, lekker warm. Ja, en ik ben alleen, mijn man is dan hier wat wij, hè, dus ik ben alleen nog. Ja. Ja. Wie je manneke doen ze? Of? Nee, net zo. Nee. Die kreeg je net mooi? Nee, die had heel lang net goed geweest. Nee. Een soort mantelzwaarger? Ja, heel erg. Ja. Daarom kan ik nooit zelf in blijven wat ik bij word. Ik ben heel erg dement. Ik heb hier op past. Dan kan je niks meer. Hè? En nu kan ik alles weg. Ja. Dus, ja. Dan kon je het leven direct weer wat oppakken, zeg maar? Jawel. Ja, ik houd in mijn sport wel trouw dingen. Dan zwem ik en activiseer ik. Dan heb ik het regelen met de zorg. En dan blijven ze in BIM. En dan kom ik even een uur naar het zwembad. Ja. Nou, dat heb ik altijd trouw dingen. Het zijn die ben ik met mijn trouw dingen. Ja. Oh ja? Ja. Dat is heel bewust? Ja, absoluut. Ja, dan haast het echt net uit. Nee. En nu zet je nog steeds terug genieten? Ja, ik geniet. Ik ben in januari 80, hè? Ja, echt weer. Ja, ik ben voor oorlog. Doeg!